ze vergeet haar rozenkrans. Het is wel te begrijpen, het wordt mommers elke dag. De nozen bevelen, zij haar hand in zijn laai. Ja, haar hand in zijn laai. Ja, maar het is ambassadeur. Ik ben het mijn hele leven al. Ik ben mijn hele leven lang al ambassadeur van Praat met Fries. Dus, want ik praat altijd Fries. Ik heb, dat ik me wat bewuster was van de vraag om je heen, zeg maar in mijn puberteit. Toen heb ik ja, op een gegeven moment van mezelf een bewuste keuze maken. Ik dacht van ja, waarom moet ik altijd Nederlands praten als het net goed. Want ze verstaan allemaal zo Fries. En in Friesland, Fries praten. En ze verstaan die spelen. Ze wist net wat ze zei en had hier een koolnut. Ja. Nou, mensen kennen dus een filmpje sturen of een foto en dat met Praat met Fries, de campagne Praat met Fries moet dat promoten. En dan kun je een optreden van Pieter Wilkens doen. Tja. En dat is voor mij wel mooi, want dan ben ik weer eens van hoofd, heb ik weer eens een putje. Maar die vreemde Dijkstra schillen de kranten resoluut. Schillen de Optreden van Pieter Wilkens. Ik van de. Ik ben handruks. Dus die is een nieuwe kapelaan en verklikte daar de noem. En verklikte daar de noem. Tja, zei de kapelaan, zag je de raad kapot. Zag gauw ik er net bij ben, komt het duel door het mat. Komt als zulke dingen zou je, ben ik hut als beton. Ik stuur de politie op het